En personen die zich vanwege een spoedgeval over straat moeten begeven tijdens de lockdown, de lockdownuren, hoeven niet in alle gevallen te bellen met de politie. Voor bepaalde spoedgevallen, zoals een verwonding, mag de persoon in kwestie direct hulp opzoeken. Dit laat hoofdinspecteur Rachel Deekman, woordvoerder van de COVID-commissie van de politie, weten. Voor andere gevallen moet er een spoeddispensatie worden aangevraagd. Het kan zijn dat iemand een ongeluk krijgt. Stap in de auto en rij met de persoon naar de dichtstbijzijnde plaats waar er hulp verleend kan worden. Mocht er controle zijn, dan mogen we ervan uitgaan dat de politieambtenaar op dat moment het kan taxeren. Ik denk aan zwangere vrouwen, iemand die zich ernstig verwond heeft enzovoort. Een ander geval waarvan wel geëist wordt dat u een aanvraag doet, in deze een spoedaanvraag. Stel nou dat iemand is overleden en wij kennen wel groepen binnen de organisatie die de volgende dag al overgaan tot het begraven dragen van de persoon. Nou, spoedaanvraag indienen en die aanvraag wordt ook met hetzelfde karakter behandeld. In het verleden hebben bepaalde autoriteiten dispensatie verleend omdat ze de bevoegdheid hadden. Bijvoorbeeld een districtscommissaris die een boer of visser een dispensatiebrief verstrekt. Deekman zegt dat er hierin een wijziging is vanaf 1 februari. En die bevoegdheid ontnemen wij geen enkele autoriteit. Mocht het zijn dat nu de behoefte bij een autoriteit bestaat om dispensatie te verlenen, dan is het zo dat die autoriteit die dispensatie verleent in samenspraak met de commissie. En ik heb zojuist aangegeven dat het Korps Politie Suriname, het coördinatieteam van het Korps Politie Suriname en de Nationale Veiligheid de dispensatie verlenen. Dus die autoriteit maakt contact met de commissie en die toestemming zal na afstemming, na onderling goedvinden, worden verleend. Aldus hoofdinspecteur Rachel Deekmans is woordvoerder van de COVID-commissie van de politie. Vanaf 1 februari moeten personen die dispensatie hebben en zich tijdens de avondklok op straat begeven, slechts hun ID-kaart weerleggen bij controle van de politie.